De gemeente Noord-East-Friesland wil de pannenkooi in het Voegeland afbreken. Nevens de gemeente zwaarget de pannenkooi voor de volle oerlijst. Dit besluit kwam voor een soort omwonenden als een verrassing. Ook omdat de meerderheid van de bewoners van het Voegeland de pannenkooi helemaal net voort gaan willen. Wie sprutsen met de vastzitter van de wikkerie Romke Hoekstra hoe de vervolgstappen. Wij zijn van plan om dit net te pikken en dit je gewoon wel echt zien niet. En wij waren ook Thomas jou, behalve Thomas de rietreden nog een motietje. En doen ze dat en ik ben bereid om in te spreken voor de rietreden. En komt er niks uit, dan gaan wij toch de stappen naar de rechter. En dan spannen wij de rechtszaak aan. Want dit keer net zo mee op zo'n gezin, het is 408. Nee, dat klopt niet. Wij willen gewoon de bijen met broodje. En we weten dat er handhaafd worden moet, dat weten we. En daar sta ik helemaal bereid voor. Om met de gemeente om de tafel te gaan en te praten van wat moeten we nou doen, hoe kunnen we die handhaving doen. En daar zijn we echt bereid aan. Hoe schat je de kansen in? Ja, hoe schat ik de kansen in? Van mezelf denk ik, hij bloedt hier. Hij gaat net dicht. En gaat er dicht en gaat er voort, dan willen wij geld gaan. Want hij had uw geld kosten. En van dorp en de wijken van ons hebben wij het geld gekregen, daar hebben wij een paar online. En ons dan betalen ze maar. Maar afbreken mij net, want dan is het vernielen. Ik ben bij de politie geweest en die zei van nee, dat kan ze net. Ze kunnen hem zo net afbreken, maar dan is het echt vernielen. Dat doen we net. Want het is je eigendom? Het is uw eigendom. Het is eigendom van de wijk en net van de gemeente. Hij zit gewoon in de wijk en hij is van ons. En dat ze hem bijhalen, ja, betalen. En dan willen wij er wat over zien. Hoe zie je de ideale situatie? Ja, hoe zou ik die ideale... dat zie ik handhaven. Laat eens handhaven en proberen mij met elkaar een oplossing te vinden. Mij de jeugd, mij de wijk en mij de gemeente, mij met elkaar om de tafel. En dan moeten we echt tot een oplossing komen kennen. Want dit hoeft zo net, echt niet. Ik ben nou rustig, maar snel wie ik boost. Echt weer. Dat ik het van Facebook lezen moet. De voorzitter van de wijk dat hij het van Facebook lezen moet, dat ding tegen wordt. Nee, echt niet. En de rechter had net zijn dat het dicht moet. Ja, wel dicht, maar net voort. Dat had de rechter net zijn. Dat is een beslissing van de gemeente. En net van Noor. Dit verhaal is nog net een einde. We blijven het volgen. Verrassend dichtbij. RTV